Hallo allemaal, welkom bij weer een nieuwe editie van de Beta Break. Het maandelijks discussieplatform over actuele beta-onderwerpen. We gaan het vandaag hebben over het weer. Ik ben Maribet, dit is Emma. Dit is Daan. Als jullie een vraag hebben, kunnen jullie even bij Daan melden. En dan zoeken wij een beetje ruimte voor die vraag. Ik vind het heel leuk als er vragen komen uit het publiek. Verder, als je eerder weg moet, kun je ons volgen via Twitter op @betabreakuva. Daar zullen we regelmatig wat twitteren over dit gesprek. Een bijzonder welkom ook aan onze gasten. Sander Tijm, meteoroloog bij het KNMI. Huub Meesé, weerman bij Omroep West. En Robert Mureau, hoofd research and development bij Meteo Group. Ik heb allereerst een vraag aan jullie allemaal. Jullie zijn hier vandaag gekomen met het openbaar vervoer of met de auto. En jullie hebben natuurlijk naar buiten gekeken. Zijn er dan dingen die jullie zien aan het weer die andere mensen misschien niet zouden zien? Ha. Robert. Mag ik beginnen? Ja. Nou, ik niet zo. Ik ben niet zo iemand die... Ik let wel op het weer, maar ik ben niet zo heel continu bezig met om me heen kijken van hoe het weer is. En dat wisselt per persoon. Er zijn mensen die zijn er continu mee bezig. Ik heb een collega dat als ik met het vliegtuig met hem samenreis, krijg ik na afloop van de vlucht een hele rapportage wat hij onderweg gezien heeft. Terwijl ik in slaap gevallen ben onderweg. Dus dat is een beetje persoonlijk. Ja, het is mij wel opgevallen. Ik kom met de trein uit Den Haag. Het viel mij al op dat er eigenlijk veel meer opklaringen waren dan ik zelf ook in gedachten had. Gisteren nog, voor vandaag. Dus dat valt op. En de zon scheen, daar geniet ik dan ook onmiddellijk van. Ik zie wat mooie wolkenluchten. Ik zie altijd al gauw iets moois in de wolken. Dat valt mij wel op en ik denk heel veel mensen misschien wel niet. Sander? Ja, ik heb geprobeerd te kijken naar of de verwachting van gisteren een beetje redelijk was. Dus vanmorgen begonnen met erg veel lage wolken. En nou, dat zat behoorlijk goed in de verwachting. Maar ja, die opklaringen, dat was iets anders. Verder keek ik naar of het droog bleef, zeg maar, onderweg. Want we moesten natuurlijk nog een klein stukje lopen van de bus hier naartoe. En er zaten al wat mooie wolkjes. Dus wie weet dat we straks nog een buitje krijgen. En dan verder over die voorspellingen. Ik denk dat iedereen in de zaal wel de ervaring kent van dat je een barbecue wil houden over 3 dagen. En je bekijkt een paar verschillende weersites. En de ene site zegt dat het pijpenstelen gaat regenen. En de andere site zegt dat het zonnig wordt. En je eigenlijk helemaal niet meer weet wat het nou eigenlijk wordt. En we hebben hier achter jullie en hier op het bord 3 verschillende voorspellingen. Van AccuWeather, Weer.nl en Weeronline. En wat vooral opvalt is de voorspelling van zaterdag. Er staat namelijk bij Weer.nl dat er 30% kans is op regen. Bij AccuWeather dat er 25% kans is op regen. En bij Weeronline dat er 60% kans is op regen. Sander, kun je iets vertellen over hoe het nou komt dat al die verschillende bronnen iets verschillends voorspellen? Volgens mij gebruikt elk weerbureau gebruikt ongeveer of gebruikt zijn of gebruikt andere informatie, zeg maar, om zijn weerberichten op te baseren. Elk model dat zit weer wat anders in elkaar, levert iets andere uitkomsten. En ja, op zich verschillen de uitkomsten niet zo heel erg veel, denk ik. Als je kijkt naar de hoeveelheid neerslag, dan valt het allemaal best wel mee. Alleen ja, hoe je een percentage aan zeg maar kans op regen moet interpreteren, dat is ook weer heel apart. Dus je moet heel erg goed ook eigenlijk naar de definities gaan kijken van wat betekent nou 60% neerslag? Is dat 60% van de tijd of is dat 60% kans op een bepaalde plek dat er wat regen valt? En ja, dat maakt het allemaal heel lastig om die dingen met elkaar te vergelijken. Robert, ja. Meteo Group is verantwoordelijk voor het weer op Weer.nl. Ja. Wat betekent dat nou eigenlijk, die 30% kans op regen? Dat er gemiddeld genomen in 3 van de 10 gevallen in dit soort vergelijkbare situaties regen valt overdag. En dat betekent bij ons dan meer dan 0,3 mm. Dat zegt hij niks, 0,3 mm, maar dat is het minimum hoeveelheid. En dat moet er minstens vallen. En dat kan dus overdag vallen. En dat moet dan tussen 6 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds vallen. Dus als het 5 over 6 's ochtends valt, dan telt dat ook als een goede verwachting. En 5 voor 6 avonds ook. En dat is soms een beetje misleidend. Of misleidend, dat geeft misschien een verkeerd beeld. Maar even terugkomend op je eerdere vraag, hoe komen die verschillen nou? Alle grote instanties, weerinstituten, dus het KNMI en het Engelse KNMI, die hebben eigen weermodellen.
Wij gebruiken ook allemaal het Europese weermodel. En de commerciële bedrijven, zoals Meteo Groep en ook AccuWeather, die gebruiken of een combinatie van de modellen, zoals wij, of AccuWeather die kijkt naar het Amerikaanse weermodel. Dus dat zijn al, en die weermodellen zijn echt computermodellen, daar gaat informatie in. En het wordt braaf doorgerekend wat het weer wordt, dus daar zitten al verschillen in. En dan hebben we allemaal nog ook, en dat hebben wij ook bij Meteo Groep, een statistische methode om na afloop, als er de uitvoerder komt, om te corrigeren, te kalibreren. Dus je kijkt naar 2 jaar verwachtingen. Die leg je naast 2 jaar waarnemingen van de afgelopen 2 jaar voor een bepaald punt. En dan zeg je, als je altijd een halve graad te warm was, dan ga je vanaf nu ook altijd die halve graad corrigeren. Een statistische correctie. En dat antwoord ook meteen geeft ook meteen antwoord op je vraag of weersverwachtingen of die statistisch zijn of fysisch. Ze zijn puur fysisch. Het is een fysisch model wat erachter zit. Gewoon een natuurkundig model. Maar daarna wordt er nog wat statistische nabewerking gedaan om voor fouten te corrigeren. Of voor afwijkingen, moet ik zeggen. Dus daar zitten de verschilletjes in. En die verschillen zitten dus soms in definities, zoals Sander ook zegt. Maar ook wel in de achterliggende modellen. Dus u maakt gebruik van het model van het KNMI en van een Europees model? Wij maken gebruik van het model van het KNMI onder andere. Maar ook van het Engelse model. Van het Europese model. En van het Amerikaanse model. En die combineren we tot een optimale uitspraak. Dus daar hebben we ook naar gekeken van hoe moet je die 3 modellen nou wegen om tot de beste uitspraak te komen. En wat vindt u dan van zo'n voorspelling van weer online van 60%? Denkt u dan dat het gewoon toeval dat zij iets anders doen of dat is minder goed? Nou, dat kan ik nu niet zeggen. Dan zou ik moeten kijken naar wat eruit komt. En bovendien, dat is een moeilijke discussie in een uur. Met kansverwachtingen kan je nooit natuurlijk op 1 dag zeggen van of het uitkomt of niet. Ja, wat ik net zei, het is in 3 van de 10 gevallen of in 6 van de 10 gevallen. Dus ik moet bij deze uitspraak moet ik 10 vergelijkbare situaties pakken. En dan moet ik kijken of weer online 6 van de 10 keer, gemiddeld genomen, goed zat. En als dat meer dan 6 gevallen zo is, dan hebben ze onderschat. Is het minder, dan hebben ze het overschat. En dat is zo verwoord je dus de onzekerheid in de verwachting. En dat kan ik niet zo op 1 keer een uitspraak over doen. En zij gebruiken ook iets andere statistische methoden om daarop tot die uitspraak te komen. Dat kan. En Huub, u maakt elke dag de weersvoorspelling voor RTV West. Kunt u iets vertellen over hoe zoiets gaat? Wat voor modellen gebruikt u? En als u 's ochtends opstaat, wat gebeurt daar dan mee? Ik kijk bij het maken van de regionale verwachting voor Zuid-Holland inderdaad ook naar verschillende modellen. Ik zou als eerste eigenlijk willen zeggen dat de presentatie van deze verwachtingen, zoals we hier achter ons zien, vind ik eigenlijk al niet helemaal juist. Er wordt eigenlijk een nauwkeurigheid gesuggereerd van 1/10 millimeter, alsof het maar 1 of 2/10 millimeter kan afwijken. Nou, dat kan al helemaal niet. Dat is 1, dus vandaar dat je die verschillen ziet. 60% kans op neerslag is voor het publiek eigenlijk ook niet helemaal handig. Hoe laat valt die neerslag? Kun je 's avonds nou barbecuen, ja of nee? Hoe lang houdt die neerslag aan? Kunnen we ook nergens terugvinden. Dat is dus het enorme nadeel van dit soort cijferverwachtingen die vaak rechtstreeks uit een computer komen. Maar waarin weinig gelegenheid is voor nuance. En ik hoor natuurlijk van heel veel mensen dat zo'n verwachting er 6 uur later weer totaal anders uitziet. En dan gaan ze erover klagen. Het is allemaal het grote verschil met hoe het vroeger ging. Toen er maar 1 instituut was met 1 weersverwachting. En die was dan heel vaak in een tekst gevormd. En daar maak ik dus zelf ook veel meer gebruik van. Ik praat voor de radio, voor de televisie. En ja, tabletjes geef ik eigenlijk nooit. Ik heb meer een tekst waarin dan bijvoorbeeld staat voor zo'n dag als zaterdag, heel eenvoudig, op de meeste plaatsen droog. Of een enkel buitje. Of overwegend droog. Het zijn allemaal van die uitdrukkingen die het publiek in feite goed zou kunnen begrijpen. Zo doe ik dat dus eigenlijk meer. En natuurlijk kijk ik ook naar de verschillende modellen. Maar ik neem niet die nauwkeurigheid over die zo'n model, want die kan dat tot in 100ste berekenen, maar daar gaat het niet om. Je moet de nuance kunnen aanbrengen en daar heb ik het idee het publiek meer aan. Nu geloof ik dat het KNMI geen lange termijn voorspellingen doet, omdat er dan te veel onzekerheid is. Hoe kan het dan dat het KNMI wel voorspellingen kan doen over de korte termijn? Wat bedoel je precies met lange termijn? Over 1/2 jaar bijvoorbeeld. Dan, daar doet het KNMI volgens mij geen onderzoek naar, of wel? We doen er niet echt specifiek onderzoek naar. We proberen wel te kijken naar bijvoorbeeld de uitkomsten van de seizoensverwachtingen van bijvoorbeeld het ECMF-model. Maar de onderzoekers die zich daarmee bezighouden, die hebben volgens mij wel
overtuigend aangetoond dat de waarde van dit soort verwachtingen voor onze omgeving zeer gering is. En je kan eigenlijk niet of nauwelijks een half jaar of zelfs een maand van tevoren is het al heel lastig om een uitspraak te doen over wat er in de maand daarna gaat gebeuren. Dus er zit gewoon een beperkte voorspelbaarheid aan het weer. Zeker in onze omgeving, waar je heel veel te maken hebt met sneltrekkende storingen. Waar het heel subtiel ligt of je bijvoorbeeld een stroming uit het noordwesten of zuidwesten hebt. Voor wat de temperatuur betreft bijvoorbeeld. Er zijn gebieden op aarde waar dat allemaal veel beter gaat. Maar ja, bij ons dus duidelijk niet. En daarom moet je dus ook eigenlijk niet wagen aan dat soort uitspraken, denk ik. En op korte termijn wagen jullie wel aan uitspraken over het weer. Hoe ga je dan om met die onzekerheid en hoe communiceer je dat dan? Dat is iets wat heel lastig is om onzekerheid echt goed te communiceren. Het zit natuurlijk al een beetje in de verwachtingen zoals die uitgegeven worden. Want er staat in mogelijk een bui of hier en daar een bui. Maar ja, wat dat nou precies betekent, dat is natuurlijk ook weer lastig. Dat soort onzekerheden in het weer, dat is wel iets waar we denk ik steeds mee naartoe gaan. Dus een uitspraak doen over hoe zeker een verwachting is voor de dag van vandaag en de dag van morgen. We hebben op dit moment nog niet echt de tools om daar objectief hele goede uitspraken over te doen. Behalve de statistische tools, zeg maar, die Robert ook al noemde. We zijn wel bezig om naast de verwachtingen voor de middellange termijn, waar we al wel objectieve kansverwachtingen maken, zeg maar. Ook voor de korte termijn dat soort verwachtingen te gaan maken. En binnen nu en 2 à 3 jaar hopen we daar ook de tools voor te hebben om dat te kunnen doen. Oké. En ik las een onderzoek uit, of een bericht uit 2012. Waarin Weer Online, KNMI en Meteo Group zeiden dat ze voortaan met kleurcodes zouden gaan werken. Om ook aan te geven niet alleen wat het percentage of wat de kans is dat het gaat regenen, maar ook hoe zeker dat percentage is. Gebeurt dat nu in de praktijk, meneer Mureau? Dat doen we wel, maar niet zoals je het nu zegt. Okay. Intern maken we wel allemaal websites voor klanten. We zijn dus, ik denk dat Sander het beste iets kan zeggen over voor het algemeen publiek met weeralarm. Maar wat wij doen voor klanten is dat we websites maken voor strooiacties of voor bouwweer. En daar hebben we speciale websites waar we met kleurcodes aangeven hoe belangrijk of relevant het weer is voor hun. Dus voor gladheid is duidelijk dat je als je bij 0 graden komt, dat je daar een code rood geeft. En dat attendeer je mensen op dat er een gevaarlijke of een belangrijke situatie aan zit te komen. Dat doen we wel. Voor het algemeen publiek is het meer KNMI die dat soort dingen doet. In het kader van waarschuwingen voor, wat we dan zo mooi noemen, gevaarlijk weer. En daar zijn wel kleurencodes ook in Europees verband. Volgens mij hebben we het nu over andere kleurcodes. Want het artikel dat wij lazen ging over dat er aan het publiek kleur werd gegeven aan hoe zeker de voorspelling was. Omdat er restaurants waren die klaagden over over dat er geen goede weersvoorspelling was geweest. En ze daardoor geld hadden verloren. Maar als u daar niets van af weet. Misschien dat Sander het herkent. Ik denk dat de discussie is van met Horeca Nederland. En dat gaat over dat ze bijvoorbeeld de strandtenthouders die klagen dat er heel vaak in het weerbericht staat van kans op een bui. Terwijl het aan het strand bijvoorbeeld dan strak blauw heel mooi weer is. Ik heb van de zomer ook een paar keer meegemaakt. Had ik zelf vakantie van eind juli tot 10 augustus. Dat was de periode dat het mooiste zomerweer net achter de rug was. En waren een paar dagen dat het aan het strand heerlijk weer was. Maar dat er landinwaarts buien ontstonden. Nou, dat soort details, dat het vlakbij de kust, de eerste paar kilometer van het strand en landinwaarts, nog mooi weer is. En dat daarna pas de bewolking ontstaat en eventuele buien kunnen ontstaan. Ja, dat soort details, dat kunnen we tegenwoordig berekenen. Maar het is heel lastig om dat ook goed weer te geven in weerberichten voor het algemene publiek. Want het probleem is dat je dan zoveel details moet gaan noemen dat een weerbericht veel te lang wordt. Mensen die kunnen maar een paar items uit zo'n weerbericht oppikken. En als je dat weerbericht veel te lang maakt, dan pikken mensen dus helemaal niks meer op. Dus
De communicatie van het weerbericht, dat is nogal een item, zeg maar, waar het een en ander op kan gebeuren de komende tijd. En meneer Musee, u werkt natuurlijk op een wat specifieker gebied, namelijk alleen Zuid-Holland. Is dat dan voor u makkelijker of komt u dezelfde problemen tegen? Nou, het kan makkelijker zijn soms, maar het kan ook lastiger zijn. Omdat, wat we eigenlijk ook al hebben aangegeven, het weer is en blijft natuurlijk min of meer onzeker. In dat verband wil ik ook eigenlijk liever spreken over verwachtingen. Ik zie hier en daar ook altijd staan weersvoorspellingen. Maar dat doen de astronomen die dan op de seconde nauwkeurige maansverduistering en een zonsverduistering kunnen voorspellen. Maar ik heb het liever over verwachtingen. Dan geef je meteen al aan dat er wat onzekerheid is. Zuid-Holland is een provincie waar inderdaad die grote verschillen kunnen zijn, zoals net werd aangegeven, tussen de kust en wat verder landinwaarts. Maar ik heb dan ook juist de gelegenheid bij mijn omroep om dat duidelijker aan te geven. En verder is het zo, we hoorden net ook al eventjes van ja, de informatie wordt te veel voor het publiek. Dat hangt ervan af hoe je het presenteert. Als je het in een tekst presenteert, kan iemand het nog rustig nalezen. Kan je wat specifieker zijn. Op televisie moet de informatie maar heel beknopt zijn en vooral grafisch. Dus dan zet je gewoon een zonnetje langs de kust en een donkere wolk wat verder landinwaarts met eventueel een bui. En dan maar hopen dat ze dat verschil oppikken. Er blijft echt heel weinig hangen bij het publiek, dat is uit onderzoeken gebleken. Als ik het heb over af en toe zon in de verwachting, dan denkt het publiek, oh zon, nou dat is mooi, ik ga naar het strand. Ik zal er altijd bij moeten zeggen, af en toe zon, maar ook wolkenvelden. Dan heb ik alweer een betere manier om dat aan te duiden aan het publiek. Nou ja, goed, ik moet er dus in mijn radioweerpraatjes voor zorgen dat mensen dat blijven onthouden. Ik eindig soms met een samenvatting. Ik kan het gelukkig een beetje uitleggen. En dan blijft er soms ook wel wat hangen bij mensen. Of een front met regen wat eerder of later kan komen. Kan ik aangeven van die snelheid is nog niet helemaal zeker. En daarin probeer ik eigenlijk een beetje educatief te zijn voor het publiek. In Engeland is die situatie heel anders dan hier. In Engeland leeft het weer nog veel meer dan bij ons. Op scholen heb je vaak weerstations waar leerlingen zelf dus metingen verrichten. En kijk anders maar eens naar zo'n Engels weerbericht bij de BBC, bijvoorbeeld op televisie. Daar wordt uitgebreid uitgelegd hoe de weersystemen in elkaar zitten. Dan hebben ze over fronten die eraan komen en dat laten ze allemaal zien met weerkaarten. Nou, de laatste tijd gebeurt dat weer iets meer in Nederland, maar Nelly Smit-Kroes heeft jaren geleden eens gezegd, nou dat mag niet, want dat begrijpt de Nederlander niet, het moet in Jip en Janneke taal. Maar daarmee gaat ook een brokje informatie verloren. Je kunt namelijk publiek toch ook een beetje educatief brengen. Hoe zit het weer in elkaar? Welke onzekerheden zitten erin? In plaats van alleen maar die getalletjes die vaak tot een tiende achter de komma aangeven wat het wordt, zonder dat er ook maar enige toelichting is. Dus mag ik daarop reageren? Want ja. Het is inderdaad, communicatie is een grote uitdaging. En een van de problemen waar je mee worstelt als weercommunicator, is dat je soms met één publiek te maken hebt, zoals Huub dan. Die moet dat in één keer gewoon, en ook de academie, moet het voor het algemeen publiek brengen. En dan is het lastig, want op wie mik je dan? Want het publiek bestaat niet. Er zijn eigenlijk meerdere publieken en mensen met meerdere achtergronden. Jullie in de zaal hier, jullie hebben veel meer, weet ik zeker, al veel meer gevoel voor het weer en de meteorologie. En de fysica misschien, de wiskunde, dan de gemiddelde Nederlander. Dus, en toch proberen we datzelfde platte bericht naar buiten te brengen. En daarmee gaat dus een heleboel informatie verloren. En bovendien zit Huub ook met het probleem dat hij echt alles moet persen in een kleine spannende tijd. Je krijgt maar een paar minuten om iets uit te leggen. En vaak, ik heb het zelf ook ervaren, je kan nog zo uitgebreid zijn en proberen uit te leggen van dat en dat kan allemaal gebeuren. Uiteindelijk vraagt iemand toch van, ja maar wat denk jij nou? Wat gaat er nou echt gebeuren? En dan word je toch gedwongen om een uitspraak te doen. Dus daar zit je gewoon voortdurend in die klem van hoe ver kan je gaan met je uitspraak. En je zou ook het liefst een weerbericht voor verschillende als een commercieel bedrijf doe je dat ook, een weersverwachting maken voor meerdere verschillende doelgroepen. En die verwoord je ook op een heel andere manier. Voor de ene doelgroep, voor de zweefvliegers. Of voor de landbouwers. Of voor de strooiers. En je let ook op hele andere parameters. Dus dan ga je ook veel meer op 0 graden letten. Of op de wind. Of op de turbulentie. En dat soort dingen. En dan kan je veel meer je ei kwijt in het bericht. Ik wil het publiek er nog even aan herinneren dat er vragen gesteld kunnen worden. En kun je je even melden bij Daan. Daarop nog even verder. Denkt u... Sander, denkt u dat Nederland meer zou moeten leren om het weer beter te kunnen interpreteren, het weerbericht? Zoals Huub net vertelde,
op basisscholen, dat er meer educatie is, zodat mensen beter bijvoorbeeld weten wat een hoge drukgebied of een lage drukgebied is en wat dat dan betekent. Nou, dat helpt natuurlijk altijd. Des te meer mensen weten, des te meer informatie je ook kan overbrengen en des te beter ze die informatie kunnen interpreteren. Maar je hebt altijd mensen die geïnteresseerd zijn in dat soort dingen, de meer beta georiënteerde mensen. En je hebt mensen die daar misschien veel minder in geïnteresseerd zijn. En ja, als de interesse er is, dan blijft de informatie vaak ook wel hangen. Maar als de interesse er niet is, dan is dat gewoon heel erg lastig, denk ik. De vraag is of dat werkt, hoor. Dit is een mooi voorbeeld in communicatie. Ik weet niet of je dat boek kent, maar van Daniel Kahneman en andere mensen die dus schrijven over communicatie en hoe mensen reageren in primair en secundair. En dit is een mooi voorbeeldje in dit geval een Amerikaans voorbeeld van een honkbalspeler die een bal vangt. En die kan perfect een bal vallen, maar die weet echt niks van mechanica af. En van hoe. En je kan ook naar snooker kijken. En dat zie je ook wel eens op televisie. En die biljarters. En die weten ook niks van mechanica af. En die kunnen veel beter biljarten of een honkbal vangen dan iemand die natuurkunde gestudeerd heeft. Dus op de ene manier kunnen mensen toch wel dat dingen doen. Dus wij denken al heel gauw van, ja, je moet het zo fysisch mogelijk, zo fysisch verantwoordelijk mogelijk en zo wetenschappelijk verantwoordelijk mogelijk uitleggen. Dat hoeft niet altijd. En dat is een uitdaging ook, waar moeten we ook over nadenken, van hoe pikken mensen dingen op. En wij zijn als wetenschappers, hebben nog als de Louis van Gaal mentaliteit, van zijn wij nou zo slim? Of ben jij nou zo dom, weet je? En dan gaan we het nog een keertje uitleggen. Misschien hoeft dat helemaal niet. Ja, er is een vraag uit het publiek. Ja, oké. In het begin had je het over hoe een weersverwachting wordt opgebouwd. Dus je hebt een model en dan heb je statistische correctie. Maar mijn vraag is, speelt daar ook nog een derde element een rol bij, namelijk uw persoonlijke oordeel? Dat u dus gewoon, u ziet de resultaten, ook statistisch gecorrigeerd. En u kijkt uit het raam of u bent hier naartoe komen rijden en u denkt, wacht eens even, het zit wat te optimistisch of wat te pessimistisch. Doet u dit soort correcties ook nog te bovenop? Ja, absoluut. Dus daar kan u zeker wat over zeggen, want die doet het elke dag heel uitgebreid. Maar de meteorologen ook bij Metergroep en bij het KNMI, die kijken naar al die modellen. En als zij denken dat de objectieve verwachting, zoals wij het noemen, niet goed is, want je kunt inmiddels al zien hoe ver het weer gevorderd is, dan corrigeren ze. En dan passen ze temperaturen aan, of wind aan. Ik moet er wel bij zeggen dat het meestal gebeurt alleen voor de termijn van morgen. En voor 4-5 dagen vooruit moet je heel sterk in je schoenen staan, wil je daar nog een modelaanpassing plegen. En ik vraag het ook aan u. Ik weet niet of jij voor 4 dagen vooruit nog wel eens een aanpassing doet. Maar. Nou, dat kan inderdaad wel gebeuren. De gegevens die bijvoorbeeld van het Amerikaanse weermodel komen, dat GFS-model. Ik weet daarbij uit ervaring, ik ben al heel lang bezig met het weer, dat speelt dus soms ook best wel een rol. Dat Amerikaanse model heeft lage bewolking slecht in zijn model. Nou is er al bijna een week lang sprake van dat er het komend weekend hoge temperaturen kunnen worden bereikt. Dat gaf dat Amerikaanse model ook al lang aan. Maar dan weet ik dat er misschien die lage bewolking ontbreekt. En als je in deze tijd van het jaar toch vochtige lucht uit het zuiden krijgt, dan kun je opeens lage bewolking krijgen. En dan komt die 20 of 22 graden helemaal niet in zicht, dan blijft het 15. Dus daar hou ik wel degelijk rekening mee, dat is mijn eigen invulling. En tegelijkertijd probeer ik dat ook naar het publiek duidelijk te maken, want deze week is zo'n enorm mooi voorbeeld, dat we dus met z'n allen uitkijken naar het weekend. Maar er wordt wel eens vergeten dat het soms toch nog lang van tevoren is en dat er altijd een kleine wijziging kan komen. Dat is ook een beetje de manier waarop tegenwoordig wordt omgegaan met de media die dat willen doen. Zodra er maar een klein beetje een uitschieter is, wordt dat al heel groots aangepakt door de redacties van de omroepen, van de kranten. Soms ook van de weerbureaus. Je moet maar eens opletten hoe vaak er op zondag een bericht komt van een commercieel weerbureau. Wat bijvoorbeeld, ik noem, dat er een bijzonder record op handen is. Nou, dat komt, dat weet ik, omdat er op de redacties dan heel weinig nieuws is. Dat weten ze bij zo'n bureau. Ze weten dus ook dat hun bericht wordt opgepakt. En vervolgens wordt hun naam genoemd. Dat is natuurlijk mooi, want dat is een reclame dat het ANP gewoon zo verspreidt. Dat speelt tegenwoordig ook een belangrijke rol bij het aangeven van verwachtingen, vooral als er dus een beetje een bijzonderheid verwacht wordt. Belangrijk blijft er dus bij dat inderdaad een meteoroloog met zijn ervaring toch ook aangeeft van, het wordt een extreem, pas op, het kan misschien nog net wat anders worden.
Er is nog een vraag van Jan. Ja, dat gaat eigenlijk over de weersvoorspelling, maar dan in een klein detailgebiedje. Nou, ik vertelde al, mijn dag begint met Jan Visser. Typisch zo'n meteoroloog, dat iedereen die kan schreeuwen, morgen komt de Elfstedentocht. Als hij denkt dat hij niet komt, die waait niet met alle winden mee, die heeft het echt over het pure weer. En ook de weersverwachting in detail op het KNMI is ook altijd mooi om te lezen. Maar nou kom ik tot mijn vraag eigenlijk. Dat ik zelf de indruk heb dat het grootschalige weer, dat kunnen we redelijk een verwachting een paar dagen vooruit. Maar dat juist als je nou naar meer detailniveau gaat, van wat is nou het weer morgen in de provincie Utrecht, dat hoe meer het in detail gaat, dat de mensen denken van ja, dan wordt het eigenlijk een beetje makkelijker, want het gaat over het weer in dat gebiedje, dat moeten we toch weten. Dat eigenlijk het allermoeilijkste is en dat ik zelf het gevoel heb dat het weer zo chaotisch is, dat al zijn we 1000 jaar verder, ik geloof er helemaal niets van dat we over 100 jaar beter in staat zijn om het weer over 1 of 2 dagen vooruit te voorspellen. Op een plekje van 100 bij 100 kilometer dat we dat nu kunnen. Simpelweg omdat het te chaotisch is. Dat kunnen we gewoon niet. Punt. Computermodel of niet. Ja, wat is daar eigenlijk op uw antwoord? Ik denk dat dat een beetje een pessimistische kijk is op de zaak. Ja, er is een gigantische ontwikkeling op het gebied van weermodellen. Worden steeds fijner in resolutie. Kunnen daarmee ook steeds kleinere details verwachten. Alleen het linken daarin is dat kleine details, kleinschalige fenomenen, die zijn slecht voorspelbaar. Tenzij ze veroorzaakt worden bijvoorbeeld door een landzeeovergang of dat soort dingen, dan kan je ze weer wat langer van tevoren voorspellen. Maar als het bijvoorbeeld gaat om een bui die bijvoorbeeld voor morgen verwacht wordt, of voor vandaag al. Buien die leven typisch 1 tot enkele uren. Ze kunnen weer aanleiding geven tot de vorming van een volgende serie buien. En ja, je moet zo'n bui dus eigenlijk al perfect in je model hebben zitten. En zo'n model moet het perfect kunnen weergeven. Wil je die bui goed kunnen verwachten en de buien die daarna door die ene bui veroorzaakt worden ook nog weer goed kunnen verwachten. Nou, dat zal absoluut niet het geval zijn. En er zit dus een beperkte voorspelbaarheid aan het weer. Des te groter de schaal, des te langer je het kunt verwachten. En des te kleiner de schaal, des te meer je dus ook zult moeten werken met kansverwachtingen. Kansen op buien en eventueel de fenomenen die bij de buien horen. Misschien interessant nog te vermelden. Er is een oud KNMI'er, gepensioneerd, en die heeft de laatste jaren onderzoek gedaan naar de verschillende weerberichten op internet. Dat kon gemakkelijk worden verzameld. En een van zijn conclusies was dat de afgelopen 6 jaar de kwaliteit van de verwachtingen eigenlijk nauwelijks of in het geheel niet is verbeterd. Dat klinkt natuurlijk nogal wrang, ondanks dat al die modellen hogere resolutie hebben gekregen. Je gaat inderdaad op een gegeven moment, dat is mijn idee ook wel, toch tegen grenzen aanlopen door die chaos die er plaatsvindt. Je kunt natuurlijk, ik ben geen modellenkenner, ik weet niet alles daarvan natuurlijk, maar wat ik wel weet is als je de resolutie zou gaan verhogen, je daar maar een kleine winst misschien mee kan behalen. Omdat het natuurlijk tussen die weerstations in, tussen de metingen in, zijn er ook nog verschijnselen. En ik zie dat ook in de producten die er komen. De verwachting van buien, die zijn inderdaad nog steeds even onzeker, vooral de gebieden waar ze ontstaan. Dus ik geef u eigenlijk wel min of meer gelijk dat het toch heel lastig zou worden om nog hele grote vooruitgang te boeken op dat gebied. Ja, maar ik ben het op zekere hoogte wel met je eens hoor. Dat er een grens is aan voorspelbaarheid, wat Sander ook al zei en wat Huub ook zegt. De vraag is alleen, waar ligt die grens natuurlijk? Ja. En ik kan je wel vertellen, dat als je terugkijkt naar sinds 1980, toen het Europese weermodel kwam, en waar we nu zitten, dan kan je zien, en dat kan je echt meten, dat we nu voor de grote schalen, dus een stormen, hoge drukgebieden, we kunnen nu 5 dagen vooruit verwachtingen maken met de kwaliteit van toen 2 dagen vooruit. En dat is echt een enorme verbetering. Maar die verwachting voor vanmiddag, voor de zon en voor de wolken, die is nog steeds heel lastig. En het probleem wat je ook hebt, is dat je door die kleinschaligheid die je voortdurend introduceert in die nieuwe modellen, dat het steeds lastiger wordt om dat te toetsen of je dat goed doet. Want als je echt punt voor punt gaat kijken, van doe ik het goed? Dan lig je maar 1 puntje mis, dan krijg je daar meteen een fout voor. Terwijl vroeger was het gewoon een grote vlek en nog een grote vlek. En dat kon je met elkaar vergelijken, had je altijd overlap. En dan had je nog een redelijke score. En nu word je heel hard gestraft voor de
extra precisie die je introduceert. Terwijl als meteoroloog, als je kijkt naar de uitkomsten van hoge resolutiemodellen, zoals Sander ze produceert en ook waar Huub naar kijkt, dan zie je wel degelijk soms extra informatie op die kleine schalen. Alleen ze liggen niet op de juiste, exact op de goede plek. Maar het geeft wel informatie. Ik vind het ook helemaal niet erg hoor. Ik zal het helemaal niet leuk vinden als dat weer zo exact voorspelbaar is. Want die, ja, je hebt dagen en dan valt het helemaal mee en dan valt het tegen. Ja, maar die beperkte voorspelbaarheid, ik vind het alleen maar leuk. Je gaat niet naar een land op vakantie waar het slecht weer is. Jij gaat naar een land op vakantie waar je weet wat het weer wordt. Zuidoost-Frankrijk, dat kan ik er al bij zeggen. Ja. Goed, dank u wel. Oké, we hebben nog een vraag. Ja, mijn vraag is het volgende. Je zegt de hele tijd Europees weermodel, KNMI weermodel, maar hoe wordt zo'n weermodel nou gemaakt? Want dat begrijp ik eigenlijk niet helemaal. En doen jullie dat, geloof ik dat alleen Sander daar dan mee bezig is om echt een weermodel te maken? En wat voor metingen doen jullie daar dan voor? Weermodel is eigenlijk een hele hoop wiskunde en natuurkunde bij elkaar en soms ook nog een klein stukje statistiek. Je begint met dat je een goede begincondities voor je weersverwachting wilt bepalen. Daar heb je een heleboel waarnemingen voor nodig. Maar ja, omdat je waarnemingen lang niet op alle plekken hebt waar je modelpunten of waar je modelberekeningen doet, moet je altijd nog weer iets wiskundig en statistisch doen om op al die punten zeg maar, een goede beginconditie te bepalen voor je weersverwachting. Nou, als je die beginconditie hebt, dan gaat het model rekenen en dan komt de natuurkunde om de hoek kijken. Dus dan is het een bepaalde temperatuur op een bepaalde plek, ja, die wordt met de wind wordt die meegevoerd naar andere plekken en dergelijke. Dus dat is puur de natuurkunde zeg maar, die zijn werk gaat. En ja, afhankelijk van welke resolutie je hebt in je model, kan je grotere of kleinere tijdstappen nemen. Kan je een groter gebied berekenen of kleiner gebied. En als je dan zo'n modeluitkomst hebt, dan heb je een hele grote bak met getallen. Daar heb je eigenlijk ook nog niet zo heel erg veel aan. Dus je kan een heleboel getalletjes gaan presenteren aan een meteoroloog, maar ja, daar kan hij, of er is het lastig om daar een goed weerbeeld uit te vormen. Dus achter zo'n model aan zit dan ook nog weer wat we noemen postprocessing. En in die postprocessing maken wij dan allerlei producten voor de meteorologen die, die ze dan weer kunnen gebruiken bij het maken van hun weerbericht. Het model is gebaseerd op de wetten van de vloeistofmechanica. Dus de hydrodynamica, die beschrijft gewoon echt deeltje voor deeltje waar de deeltjes naartoe gaan of drukverandering optreden. Dat kan je netjes in de vloeistofmechanica allemaal afleiden. En die vergelijkingen zijn discreet gemaakt, in de computer gestopt. En daar moet je nog een heleboel andere informatie bij hebben om dan het weer vooruit te hebben. Maar eigenlijk reken je effectief uit, maar dan in blokjes. Nou, wat Sander zegt, waar luchtdeeltjes naartoe gaan, gemiddeld genomen, en hoe temperatuur stijgt enzovoort. Dat is allemaal sinds de jaren 50 al bekend dat dat kan. En die verschillende weermodellen gebruiken die ook verschillende apparatuur om te meten? Zoals satellieten of thermometers? Of hoe moet ik me dat voorstellen? In principe worden alle waarnemingen die gedaan worden wereldwijd uitgewisseld. Dus elk model kan in principe van dezelfde waarnemingen gebruik maken. Alleen de manier waarop ze gebruik maken van al die waarnemingen, die verschilt. Dus dat zijn dan zeg maar de manieren om die begintoestand van een model te bepalen. Dat is bij elk model weer anders. En daar zit ook een hele hoop ontwikkel- en onderzoekswerk in om te kijken om dat zo ideaal mogelijk te doen. En ja, bijvoorbeeld het Europese Weercentrum model, dat is een van de beste, of eigenlijk de beste ter wereld. Of in vergelijkende scores komen ze gemiddeld gezien over een langere periode altijd als beste uit de bus. En een van de redenen daarvoor, misschien wel de belangrijkste reden, is dat zij heel goed zijn in het bepalen van die beginconditie van de toestand van de atmosfeer zoals die is op een bepaald moment. Er is nog een vraag uit het publiek. Ja, ik heb een vraag heel specifiek over, ik ben zelf weer amateur, dus ik vind het leuk om naar die dingen te kijken, websites en voorspellingen. Er is één website die mij heel integreert en dat is het CFS-model uit Amerika, wat 4 keer per dag 9 maanden vooruit voorspelt en een volledige berekening geeft van alle druksystemen. En ook 4 keer per dag een gemiddelde maandvoorspelling geeft over de hele wereld. Ja, wat moeten we daarmee? Hè? En welke kant gaat dat op? Is het realistisch dat wij op dat niveau inderdaad kunnen gaan voorspellen? Want gewoon uw gedachten over dat model, ben ik erg in geïnteresseerd.
Nou, dat kan ik wel meteen zeggen. Nee, dat is niet. Dat is onderzoek. Dat wordt wel geproduceerd en we kijken ernaar. Je kunt als onderzoeker zeggen van nou, we blijven erop zitten. Je krijgt het niet totdat de resultaten, tot we de resultaten vertrouwen. Het is zo dat we voor 2 weken vooruit zijn we redelijk zelfverzekerd. Kunnen we iets zeggen over het weer? En het wordt steeds onzekerder. Dat kan je ook op de achterkant van die plaatjes zien, hè, met die bandbreedte plaatjes. Maandverwachtingen doen we tegenwoordig ook. Maar dan zie je dat wat wij noemen netjes week 3 en week 4... 4 weken vanuit zie je de kwaliteit van zo'n model al flink teruglopen. En dan af en toe dan zie je een signaal dat je denkt, nou, daar kan ik wat mee. Seizoensverwachtingen, nou, Sander zei het al, voor de tropen gaat het redelijk goed. Dat heeft te maken met verschijnsel El Niño. De zeewatertemperatuur in de tropen die veranderen heel langzaam. En dat kan dus een signaal overhevelen van de ene maand of het ene seizoen naar het andere seizoen. Dus daar zit soms ook nog wat skill in. Langer dan 3 maanden vooruit, dan kom je op een, dat noemen wij decadale variabiliteit, een mooie kreet. Dan kijken mensen echt naar een variatie op een tijdschaal van 10 jaar. Dat is gewoon nog puur experimenteel. En wat ik daarvan hoor iedere keer als ik naar meetings toe ga, van leuk, we zijn er mee bezig, maar het is het nog niet. Maar het is leuk om naar te kijken. Ik daag je uit om aan het eind van het jaar, die 9 maanden, te kijken wat eruit komt. Maar ik denk dat als je kijkt naar of de temperatuur bijvoorbeeld boven of beneden normaal uitkomt, dat je net zo goed een muntje kan opgooien en een kop of munt kan doen. En ik zooi net zo goed, denk ik. We willen het straks nog even gaan hebben over de toekomst van de weersvoorspellingen. Wat ik me nu nog afvraag is, we hadden het net al even over de klagende caféhouders. Hoe zit het met de verantwoordelijkheid van de mensen die het weer uitdragen? Huub, voelt u zich verantwoordelijk als u dat vertelt op televisie? Denkt u dan, nu gaan er allemaal mensen naar het strand omdat ik dat heb gezegd? Of hoe voelt dat? Hoe gaat dat? Ja, daar kan ik ook wel wat over zeggen. We hebben dus net al geconstateerd dat het altijd om een verwachting gaat die nooit 100% zal uitkomen. Dus daar heb je al iets wat meespeelt. Maar ik ben wel verantwoordelijk voor het product wat ik geef. In die zin dat ik me moet voorbereiden op dat weerbericht. Ik moet me verdiepen in de weersituatie. Dat gebeurt 's ochtends vroeg al bijvoorbeeld. Hè, als ik 6:45 een radioweerpraatje heb. Dan moet ik de weerkaart hebben bestudeerd, satellietfoto's, modelgegevens. En op grond daarvan maak ik dus die verwachting waar een onzekerheid in zit. Maar als ik de avond daarvoor flink zou hebben gedronken en ik sta veel te laat op. En ja, ik heb er gewoon geen tijd meer voor om het voor te bereiden. En ik loop naar buiten en natte vingerwerk. En ik denk, oh ja, het wordt maar even zo. En mijn verwachting gaat dan mis, dan kan ik erop worden aangerekend. Dat vind ik dus wel. Aan de andere kant, ja, komt de verwachting niet uit. Dat is inherent aan de atmosfeer. Maar doe ik mijn werk niet goed, bereid ik het niet goed voor, dan ben ik dus verantwoordelijk. Maar niet als een verwachting niet uitkomt, omdat het gewoon niet was te voorzien. Sander? Wij zijn niet aansprakelijk. Nee. Sander, wat denkt u van de verantwoordelijkheid van het KNMI? Bijvoorbeeld bij extreem weer ligt er natuurlijk ook een grote verantwoordelijkheid. Ja, dat is iets wat heel lastig is. Want als wij waarschuwen voor, we geven een code oranje uit, wat we overigens altijd doen In samenwerking met een heleboel andere partijen. Dus het is niet alleen het KNMI die bepaalt dat dat gebeurt. Maar er is altijd ook nog consultatie met een aantal andere weerproviders. Wordt daarna ook nog met departementaal crisiscentrum en dergelijke overlegd. Dus er zijn een heleboel partijen die meedenken en meedoen met besluiten op het eventueel uitgeven van een code oranje of code rood. Ja, als zoiets niet uitkomt, de impact ervan die is gigantisch natuurlijk. Als jij een code oranje of code rood uitgeeft, dan gaan een heleboel mensen daar denken van, nou, moet ik wel de weg op? En dat hebben we in het begin van, dat we begonnen met weeralarmen en waarschuwingen voor extreem weer uitgeven, hebben dat wel een aantal keer gezien. Als je te ver van tevoren waarschuwt en er gebeurt niks, dan krijg je ontzettend veel kritiek over je heen. Dus daarop is die hele systematiek wel een beetje aangepast door vooral te proberen pas te waarschuwen op het moment dat je enige zekerheid hebt over dat het extreem weer ook zal komen. Want anders dan jaag je misschien een heleboel mensen de stuip op het lijf en doe je misschien de economie wel, brok je de economie een heleboel schade zonder dat er iets aan de hand is. Maar het blijft natuurlijk altijd een lastig iets, want zeker extreem weer. Dat kan vaak lokaal zijn. Het is vaak onzeker of het überhaupt zal optreden. Want het gaat vaak om snel ontwikkelende systemen. En ja, die ontwikkeling hoeft maar een paar uur later of eerder in te zetten. En je hebt er helemaal geen last van of op een hele andere manier dan dat je denkt.
Dus het is gewoon heel lastig om daar hele categorische uitspraken over te doen. Ja, wat misschien ook een probleem is tussen aanhalingstekens. Het beroep van weerkundige of een weerman of iemand die het weer mag verwachten is volledig vrij in Nederland. Als iemand een uitspraak doet over het weer of een bedrijf of wie dan ook. Er is geen enkele garantie dat daar echt goed werk voor gedaan is. Ik heb zelf geen echt officiële opleiding gehad. Robert Mureau, die weet dat. Die heeft mij voor de Nederlandse Vereniging ter Bevordering van de Meteorologie is een keer bij mij thuis geweest om te kijken hoe ik werk. Omdat ik lid wilde worden van die vereniging. Dat is misschien een soort van certificering. Maar iedereen kan in Nederland roepen wat voor weer het wordt. En ja, in hoeverre is die daarvoor verantwoordelijk? Nou, totaal niet. Dat is dus een probleem. Kijk, in de gezondheidszorg is het beroep als arts beschermd. Dus je kan iemand daarop aanspreken, voor de rechter brengen. Als die zich uitgeeft voor arts of in ieder geval een handeling verricht die alleen een arts mag verrichten. Maar nogmaals, een weersverwachting maken, dat mag iemand gewoon van de straat. Maar ook iemand die jarenlang heeft gestudeerd. We hebben het ook gehad over de beperktheid van het weer. Laten we het nu hebben over de toekomst van de voorspelling en de toekomst van de modellen. Leggen jullie je neer bij de beperktheid daarvan of verwachten jullie dat er nog grote verbeteringen komen? Meneer Mureau misschien. Nou, we leggen ons er niet bij neer. We weten dat het moeilijk is. Maar we blijven kijken naar waar we toch of we modellen kunnen verbeteren. Dat gebeurt in de wetenschappelijke gemeenschap. Die is voortdurend bezig om met modellen. Die gaan met modellen aan de slag en die proberen de resolutie te verhogen. Interessante vraag waar je stopt met de resolutie. Nu zijn de modellen, rekenen het weer uit in vakjes van pakweg 12 bij 12 kilometer over de hele wereld. En op kleine schaal al 2 bij 2 kilometer voor het Atlantisch gebied. Je kunt naar 1 kilometer gaan, je kunt naar 500 meter gaan. Waar houdt dat op? Nou, dat is een goede vraag, want introduceer je dan niet nog meer chaos in de begincondities, waardoor het nog moeilijker wordt. Maar de grote verbeteringen zitten vooral in de beschrijving van regen, wolkenvorming, onweersbuien, straling. Dat soort dingen, hoe dat in het systeem doorwerkt. Daar is nog wat te verbeteren in de modellen en daar zijn we voortdurend naar op zoek. Maar we weten ook dat er een grens is aan de voorspelbaarheid, waarin het aangeeft dat het grootschalige weer, daar is een harde grens aangetoond van een week of 2. En dat gaat geleidelijk toe naar die 2 weken en ergens bij 2 weken houdt het op. Dat weten we. Dus daar moeten we. Dus de andere uitdaging is om op een goede manier met die onzekerheid om te gaan. Dus om scenario's te geven, kansverwachtingen. En dan kan je ook nog meer doen met die verwachting. Maar we weten nu al dat we niet voor 3 weken of voor 2 weken vooruit exact kunnen zeggen dat om 2:15 middags het gaat regenen. Dat zal nooit kunnen. Daar zit de grens. En hoe ziet de ideale weersvoorspelling er dan uit, meneer Tuin? Ik denk dat we naast voor de langere termijn, de ensembles die we al hebben, staat ook op de achterkant van de flyer die jullie hebben, een voorbeeld daarvan. Dat soort dingen gaan we ook voor de korte termijn zien. En wat Robert al zei, de afweging zal heel erg zijn, gaan we voor nog een hogere resolutie met modellen die we draaien. Dus ja, we draaien nu voor Nederland en omgeving op 2,5 kilometer met het hoogste resolutiemodel wat we op de KNMI hebben. Gaan we investeren in bijvoorbeeld het rekenen op 1 kilometer, wat een factor 20 of 30 meer kost, zeg maar. Of blijven we op die 2,5 kilometer zitten en stoppen we de rekencapaciteit die we extra zullen krijgen in de toekomst, omdat de computers gewoon steeds weer sneller worden, stoppen we die in ensembleberekeningen, maar dan op 2,5 kilometer. Dus dat soort afwegingen, dat zullen we ook moeten gaan maken. Mijn persoonlijke idee is dat we waarschijnlijk veel meer hebben aan een ensemble op een iets grovere resolutie dan één modelrun op een hele hoge resolutie. Dus ja, ik denk dat het meer die kant op gaat dan naar een steeds hogere en steeds hogere resolutie. Dan heb ik ook nog een stelling voor jullie. En ik ben erg benieuwd wat jullie daarvan vinden. De stelling is, de enige verbeteringen die er nu nog mogelijk zijn bij de weersvoorspelling, is de manier waarop het naar het publiek gebracht wordt. Meneer Misé, wat denkt u daarvan? Ja, daar heb ik het al even over gehad. En daar geloof ik zonder meer in dat misschien wel een van de belangrijkste mogelijkheden is om het beter naar het publiek te brengen. Natuurlijk omdat het publiek juist tegenwoordig eigenlijk alleen nog maar eventjes op hun smartphone kijken.
En daar dus maar één getal zien, daarvan uitgaan. En het leuke was, ik merkte dat van de week nog. Ik zit zelf altijd op de fiets. Ik wachtte voor het verkeerslicht. Naast me kwamen twee fietsers. Het begon te motregenen. En ik hoor iemand zeggen van, hé, mijn buienalarm heeft dat helemaal niet aangegeven. Nou, ik heb me er niet mee bemoeid, uiteraard. Maar ik merk dus wel hoe het publiek daarmee omgaat. Ze waren niet gewaarschuwd voor die motregen. Ik weet natuurlijk onmiddellijk wat er aan de hand is. De radar kijkt er soms overheen. Motregen ontstaat vaak op een wat lager niveau. En die radar staat op een toren in De Bilt en in Den Helder. Motregen is soms te fijn. Ja, dus zo iemand was gewoon volledig verrast. Terwijl het 's middags toch wel degelijk in de verwachtingen was dat er af en toe een buitje, een motregenbuitje kon binnendrijven. Maar dat zullen die fietsers niet hebben gehoord. Die wachten alleen maar tot ze een signaaltje krijgen dat er een bui binnen een kilometer komt. En het was dit keer niet gebeurd, dus ze waren volledig verrast. Nou, dat is een misser voor, vind ik, voor het publiek. Dus daar kan zeker nog veel aan verbeterd worden. Bent u het daarmee eens, meneer Mirab? Nee, het is niet de enige verbetering. Wel, ik begrijp dat Huub dat zegt, vanuit zijn vak. Maar ik denk dat het is een belangrijk punt. Ik denk dat communicatie moet je heel goed over nadenken. En ik denk dat de toekomst vooral zit in het, wat ik net ook al aangaf, en dat op meerdere manieren verwoorden voor meerdere doelgroepen. Van ook van het algemeen weerbericht. Want er is niet één publiek. En er is dus zeker nog wel wat werk te verrichten. Maar ik denk dat ook in de modellen nog wel wat te verbeteren is. En dat de technieken. Maar het gaat steeds langzamer. We gaan echt heel, heel kleine stapjes vooruit. En die stapjes worden ook steeds kleiner. En de grote doorbraak, die hebben we denk ik een aantal jaren geleden wel gehad. Dus dat denk ik wel. Verwacht u nog grote doorbraken, meneer Tuin? Nou ja, op dit moment is het voor ons eigenlijk vrijwel onmogelijk om te communiceren wat wij precies zeg maar, allemaal kunnen berekenen. De scenario's die de weermodellen ons voorschotelen, die worden steeds realistischer en steeds realistischer. Dus we kunnen veel beter aangeven wat we gaan verwachten. Dus als het bijvoorbeeld gaat om extreem onweer, wat vrij lastig exact van tevoren te verwachten is. Nou, een mooi voorbeeld is bijvoorbeeld Pinkpop dit jaar. Een dag van tevoren hadden we het idee van, nou, er gaan heftige onweersbuien komen. Maar die zouden over vrijwel heel Nederland kunnen trekken als je de verschillende modellen bekeek. In de loop van de tijd werd steeds duidelijker dat de nadruk vooral zou liggen op Zuidoost-Nederland. Maar dan ben je er natuurlijk nog lang niet, want Pinkpop, dat is gewoon een event op een klein gebiedje. Dat het extreme weer, wat eigenlijk zich afspeelt in een strook van 1 tot enkele kilometers breed, dat exact daar overheen zou trekken. Ja, dat is eigenlijk nauwelijks te voorspellen. Maar in de toekomst hoop ik wel dat we beter in staat zullen zijn om in ieder geval een kans, zeg maar, of een realistische kansschatting te geven van dat zo'n gebied zeg maar, getroffen zou kunnen worden door zo'n event. Ja, ik wil nog iets toevoegen. Het is misschien nog wel een interessante uitdaging voor de hele korte termijn. Is dat iedereen heeft tegenwoordig instrumenten in zijn tuin staan. En weeramateurs, maar ook, je ziet dat steeds meer gebeuren. Ook jullie lopen rond met mobiele telefoons. Dat is de wereld van big data. En daar moeten we ook eens naar gaan kijken wat we daarmee kunnen doen. Dat is heel lastig. Want al die waarnemingen zijn verschrikkelijk, wat wij noemen, niet representatief. Dus iedereen doet wat geks met haar telefoontje. En nou, kijk maar eens wat de temperatuur daarvan is. En dan kan je daar temperatuur mee schatten. Maar het is wel iets. Er zit wel een heleboel informatie bij jullie thuis. En dat is de wereld van big data. Dus de social media gebruiken om te kijken of je daar iets kunt zeggen over het weer op hele kleine schaal. En op die manier misschien iets te kunnen zeggen over de verwachtingen voor een uur vooruit. Heel nieuw. Big data wordt wel gebruikt in de medische wetenschap en andere takken van sport. Maar nog niet echt in de meteorologie. Dus daar zijn we nu ook echt naar aan het kijken wat daar kan. En zou een smartphone in de toekomst ook een persoonlijk weerbericht kunnen geven? Ja, dat zou zeker. Dat zal zeker de commerciële partij zal dat oppakken. En zal het weerbericht gaat steeds, zeker met automatische tekstgeneratie, ga je dan een heel persoonlijk bericht krijgen van jou. En dan kan je misschien wel opgeven waar je in geïnteresseerd bent. Zeg jij van ik ben een zeiler. Dus ik wil vooral geattendeerd worden op wind. Kan je dat misschien in je telefoontje instellen dat jij geattendeerd wordt op bepaalde windsnelheden van nu kan ik gaan zeilen. Terwijl als je een fietser bent, dan wil je juist onder die wind blijven. Ja, en een zeiler wil juist bepaalde wind, boven de grens uitkomen. Dat kan je allemaal instellen. Dat is wel de toekomst. Het weerbericht wordt wel steeds meer persoonlijk. We hebben het dus nu gehad over big data, waardoor de weersvoorspelling misschien nog steeds beter wordt. En eigenlijk wil ik nog even terugkomen op een punt wat meneer Van Maarseveen net maakte. En dat is eigenlijk de vraag van, is het leven nog wel leuk als we het weer perfect zouden kunnen voorspellen? Huub? Nee,
Nee, zeker niet, denk ik. Zo voor een winterseizoen blijft het altijd spannend welke kant gaat het op. Wordt het een strenge winter, ja of nee? En dat vind ik zelf juist het leuke aan het weer. Het blijft altijd verrassend. En natuurlijk, voor mijn beroep is het niet leuk als een verwachting niet uitkomt. Maar als weer geïnteresseerde juist weer wel. Want dan ga je altijd benieuwd, hoe is dat nou gekomen? Wat is er misgegaan? Wat is er in de atmosfeer precies gebeurd? En dan wil ik daar toch de achtergronden van te weten komen. Dus dan achteraf verzamelen van gegevens. Nee, ik vind het altijd leuk dat er een onzekerheid in blijft. Ja. Robert? Nou ja, ik gaf net ook al een hint. Ik geloof daar niet zo in. Mensen die daarover, die zeggen, ja, het is eigenlijk wel spannend dat het weer iedere dag bij ons verandert. Maar het zijn wel dezelfde mensen die als ze op vakantie gaan, dan wel naar de Canarische eilanden gaan. Waar ze gewoon weten van, het is elke dag hetzelfde weer. En dan klagen ze niet over dat het zo saai is en elke dag hetzelfde. En ook in die omgeving is het best lastig trouwens om het weer goed te voorspellen, maar te verwachten, te voorspellen. Want dan gaat het juist om die ene bui die komt. Het blijft altijd spannend, maar het heeft een iets andere dimensie. Ik denk dat het voor ons is het natuurlijk leuk als het verandert. Luidelijk, ik kik ook op extreem storm en zo. Dat vind ik hartstikke leuk. Maar ik denk niet dat het zo'n ramp is als het elke dag hetzelfde weer zou zijn, hoor. Dat zou ik best leuk vinden. Het moet dat wel een beetje wisselen, want je hebt af en toe wel wat regen nodig. Dat er wel. Sander? Ik hoop dat we wel degelijk in staat zijn om de verwachtingen nog een heel stuk te verbeteren. Zeg maar. En dat we in ieder geval minder verrast zullen worden door dat extreme ons minder overkomen. Zeg maar. Dat we meer gewaarschuwd zijn. Echt exact verwachten of die hele zware bui nou precies over Amsterdam gaat of dat het Utrecht wordt, dat zullen we waarschijnlijk toch niet kunnen. Maar dat we in ieder geval een signaal hebben gekregen dat er iets extreems aankomt. Dat hoop ik wel dat we dat nog een heel stuk kunnen verbeteren de komende tijd. Oké, dan is het uur alweer bijna voorbij. Ik wil jullie graag bedanken voor deze beta break. En ik wil even nog een paar mededelingen doen. Denk je nou van, ik zou hier ook wel willen staan over een paar maanden. We zijn op zoek naar nieuwe commissieleden. Mocht je geïnteresseerd zijn, dan kun je even mailen naar betabreakuva@gmail.com voor 14 november. Verder zal deze betabreak op video komen op Facebook en op de website betabreak.nl. En de volgende maand gaan we het hebben over, niet over extreem weer, maar over extreme experts in de wetenschap op 12 november. En een hartelijk applaus voor onze gasten Sander Tijm, Huub Mizee en Robert Muro. APPLAUS